Ha, bomma. Dag Peuske. Och, jongens, wat ik op zolder gevonden heb. Dat is nog een ganse oude fotoalbum. Misschien stonden er nog wel foto's in van mijn ama en ampa. Hans loeren, jong. Eens kijken. Och, zie je. Bomma, Loer wat daar wel. Een briefje? Komen we daar nou aan? Bomma, dit wil je uitzoeken. Ja, maar jong, dat kennen veel niet gans alleen, hè? Loer wie daar is. Hij leeft een veldelijke kringstreek. Wat chic dat je hij ziet vandaag. Je kunt dus wel vast en zeker wel helpen vandaag. Ga op weg en laat ons weten wat de oplossing is. Tot de stream en bedankt alvast.